Verdomme! Probeer mij nou eens 1 minuut te begrijpen, idioot. Ik ben dat woord zo zat! Wat zullen ze blij zijn? Dat ze ons de kleren van het lijf kunnen scheuren. Hij zal ons laten doden. Dat zal hij zeker. Ieder doet wat hij moet. Hij moet ons laten doden en wij moeten onze broer begraven die buiten ligt te stinken en te rotten. Zo zijn de rollen verdeeld. Ik zal nooit met je kunnen trouwen. Als je ook maar iets zegt, dan pak ik een mes en ik snij mijn polsen door op het hoofd van ons kind. Ga weg! Waarom heb jij geprobeerd je broer te begraven? Omdat het moet. Ik heb het verboden. Je weet toch dat diegenen die niet begraven worden eeuwig zullen ronddolen zonder ooit rust te vinden? Ik kan een lichaam dat door mijn moeder is gebaard niet onbegraven laten liggen. Hij heeft recht op rust. Hij was een rebel, een verrader. Nee, hij was mijn broer!